Hey hallo, het is alweer tijd voor de tweede puzzelpost. Er zijn heel soort reacties gekomen op deze puzzelpost. En dat vind ik natuurlijk helemaal stoer. De foto weer vanzelfs van Carl Fijn. De winnaar krijgt dit boek. Hij staat ook maar in een online challenge krijgt als de winnaar van de puzzelpost van deze week. Laat het dus dan weten. Of nog beter, stuur eens de beelden en waar weet je door jezelf dan orenwieken in onze video. Vorige week stelde ik deze vraag. Klaske gaat dus vanmiddag weer te sporten, maar wat voor sport doe je? En maai je maar weer los. Anouk die zei ik mij weer keertsen. Hidde zei ik mij weer voetballen. Hielke zei ik mij voetballen. Jasper zei ik mij weer keertsen. Nog een heel soort meer reacties bij erop komen. Daar ben ik natuurlijk heel blij mee. De winnaar is Ime Jacob. Ime Jacob, gefeliciteerd en ik kom er aan. Ho, net voor het swipen, want orenweken ga je hem alle keer weer een kans, want we zetten hier een nieuwe puzzelpost online. Nou, wat het goed is, dan wint Ime Jacob hier in deze strit, hè. Zeg eens even Sjen. Hey Reinoud! Hey, hoe is het? Ja, goed met Reinoud? Ja, goed jongen. Mooi zeg. Ren maar achterom. Ik ren wel even mij. Oké. Dit is Ime. Tol weer uit, komt hij dat wat en went hem maar zijn mem, zijn vrouwenzussen en een hoen. Wat is het om te waan? Ja, wie krijgt even middags eten? Wat gaat eten? Broodje van pauw. Oeh, lekker. Lekker. Dan moeten we wel oorlog met rozen houden, hè? Ja. Oh, vet cool. Wat cool, hè? Jongens van Bonte Koek. Die film had ik wel eens, jongens. Nou, shit, dat is nog eens praat. Ja. Nou, leuk. Dankjewel. Dit is een beste jongen. Ja, dankjewel, Sjoerd. En hoe komt de coronatijd terug? Nou, ik voetbal heel veel. En ik ga heel veel challenges doen voor VVK. Ime, 8 weken, maar niet zussen in dit huis of het hele jaar naar school zonder vakantie. Ik denk 8 weken mijn zussen. Dan maar. Mijn zus die had me tot deze droeg in de helft. Of is daar een oorkaksel hebben? Gewoon skydingen in. Punk, lang hier, Of een knatje. een knatje, dat is ik lang. Hey, is die hier ik al een tijd net knipt? Stuur even een foto en dit het dus even zien. Welk je me nou in, hè? Nee, het filmpje. Ik hier voor VVK challenges en dan moet ik er even hier laten zien. Wat wordt de challenge? Nou, de bedoeling is, pak de bal, Ja? gewoon een beetje ometen, Ja? gooi ze in de lucht en laat ze in de nekken. Nou Reinoud. Ja, oké. Ja, maar Reinoud mag nog een beetje oefenen, Ja. maar het lukt vanzelf. Ja, dat is al beter. Nou je. Geen lang te zien. Echt de sloep is uit het zicht verdwenen. Goelend litte de man erin een zakje. Ze vielen nou pas hoe ze kunnen of ze het binnen. Als de zin opkomt, ben ze alweer in zierval. Reageer, krijg ze als e-mail op de volgende puzzelpost en waar weet, zin ik dan ik bij Jim voor de door. En toch even mij aan de challenge. Oké, later. Bedankt jongen voor de leuke dag. Ja, geen probleem. Reinoud ook. En tot de volgende keer, hè? Ja, nou, doei Reinoud. Later. Beste, tot de volgende keer. Ik en Reinoud het zelf ook nog hetzelfde bedacht. Die Jim dus ook in het wel. Gooi ze in de lucht en laat ze in de nekken. Maar ik wil wat beetje bij die hand Ja? en dan gewoon er altijd.